Ja, 35 mannen en vrouwen hebben de training gehaald, 7 dagen lang. Afgezonderd voor alles en iedereen. Een hele strenge trainer. Ja. Maar hoe is de relatie tussen de bond en de minister? We mogen praten over een relatie. De minister is open, laat me het zo stellen. Hij is open. Als we contact maken met hem om zeg maar, wat zaken te bespreken, dan is hij willing om ons te ontvangen en over zaken te praten. Dus we hebben een relatie waar we vrij en open met hem zijn. Oké. Wat zijn de wensen van de bond voor de penitentiaire ambtenaren? De dieptepunten en de hoogtepunten. Wat verlangt u? Wat zou u nog meer willen voor uw ambtenaren? Ja, sorry hoor. Ten eerste onze gebouwelijke voorzieningen. Toch, want als je zeg maar op een grenspost bent en je nat wordt wanneer het regent, kan je de bewaking niet goed doen. Oké. Dus onze gebouwelijke voorzieningen, onze wagenpark. Wachthuizen? Wat bedoelt u, wachthuisjes? Ja, onze wachthuisjes. Okay. Onze wagenpark. We hebben niet eens een wagenpark, dus we moeten daaraan gaan werken. Maar ook onze PSU, de kleding. En als ik het specifiek heb over deze groep, dan moeten ze ten alle tijden gekleed zijn. Want wanneer er calamiteiten zich voordoen, dan moet het niet iets zijn van dat ik moet zoeken aan Sanifuweri of mijn hoge schoen is kapot. Dus deze groep is essentieel binnen onze dienst en ze moeten die uitrusting hebben. Het moet uitgerust zijn. Ja. Hebt u dat al neergelegd bij de minister? Dat hebben we neergelegd zowel bij de minister als bij onze korpshoofd. Mooi. Mag ik u feliciteren? Mede namens alle kijkers van Cultuur TV Internationaal en de luisteraars en het Surinaams volk met dit behaald succes. Dank u. Het is vaak rustig onder penitentiaire ambtenaren. Betekent dat het goed gaat? We zijn rustig omdat we de geliederen wat rustig kunnen houden. Maar u weet het zelf, de elastiek rekt totdat amai koti. Dus we willen dat voorkomen, maar als de zaken gerealiseerd worden, dan is er geen reden tot paniek. Mooi zo. Ik geef iedereen de gelegenheid, want we zenden uit Nederland, België, Amerika, in Frankrijk en in Suriname. Ja. Het is kersttijd en iedereen krijgt van mij de gelegenheid om de familie over zee, vrolijk kerst en gelukkig nieuwjaar toe te wensen. Nou, aan de familie, vrienden, kennissen, van deze plek uit wens ik u vrolijk kerst, een zalig uiteinde en dat al je wensen en voornemens goed mogen uitkomen in het jaar 2026. Alsjeblieft en all the best. Dank u wel. Dank u wel. Hoor. Dames en heren kijkers, ik ben dus op deze manier gekomen aan het eind van deze reportage. Het korps penitentiaire ambtenaren in Suriname is een afdeling rijker geworden. Een afdeling die de-escalerend moet optreden daar waar en wanneer er, om populair te zijn, stront aan de knikker is. Als er stront aan de knikker is in de kazerne, dan zijn het deze jonge mannen en vrouwen die eigenlijk hun huis en hart laten om voor de veiligheid te gaan zorgen voor onze mensen die in het gevangen zitten, maar ook die daar buiten lopen. Ik kan het niet genoeg vertellen hoe trots ik wel niet op ze ben. Ik wens ze vanuit deze plek natuurlijk het allerbeste toe en ik hoop dat ze nooit hoeven op te treden. We hebben het gehoord van de minister, van de directeur, van de trainer en van vele andere mensen dat ze ontzettend equipped zijn qua opleiding. Daar zijn we trots op. Ik ga u bedanken voor het willen kijken naar deze uitzending, deze aflevering van Cultuur TV Internationaal. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Mijn naam is Raap Engel. Blijft u wel. Tamboe. Met dank aan mijn cameraman Chrisju. Dank u wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, dit
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Dik you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tambum fui ala. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.uturu.com for the generation then.